Ik ben kanarieliefhebber, zeg maar. Ik kweek een brood kanaries zelf. En ben je een beetje goed? Nou, ik hou wel wat priestjes won al in de brood. Ja, ik wil ik net opscheppen, hè, maar ik hou al een paar priestjes. Maar schep eens wel op dan. Nou, ik ben al vanaf 1992 kampioen van Friesland. Want dat bieden wordt, dat is eigenlijk hier op hier dat al slagen. Tot nota. Elke keer ben je ook kampioen van Friesland. Nou, in mijn kleurslagen dan, hè. Wat is dan jouw geheim? Wat is mijn geheim? Ja, ik denk dat het zit hem wat in de vingers. Dat mij wat, hoe nemen ze dat in Duitsland, spitsengevoel voor gaan, hoor. Dat je dat weet, dat je de goede vogel binnen van de zetten kennen. Dat bepaalde vogels zitten, nou, dat vogeltje en dat vogeltje maar daarbij. Als dat in de handen had en doe sjost dat en doe kerst dat, ja, dan krijg je er een leuke jongen bij kweken. Je bent eigenlijk een soort van koppelaar. Dat kan het blaas niet meer, ja. Making love with you is all I wanna do. Je kan zien, ik ga hier maar één zitstok in zitten. Want als je twee zitstokken inzet, dan wordt het vogeltje weer onrustig. De hip dan heen lessen zelfs. Als je één stokje zet, dan moet er mooi wat stokjes zitten. Dat is een soort training voor de tentoonstelling van de vogels. Maar als een vogel wild door de kooi heen vleert, ja, dat vindt keurmeester net leuk. En dan krijg je punten in mindering. Dan staat erop, vogel zit niet rustig op stok. Dus je maakt ik naar zwaar dat ze rustig zitten blijven. Ja, dus Joen gaat zeggen dat je maakt onder medicijn dat ze dus zitten bloeien willen. Maar dat is dus larikoek. Maar er zijn wel middeltjes voor vanzelf. Ja? Zeker. Wat voor middeltjes dan? Wat voor middeltjes? Nou, hennep is het bijvoorbeeld blauw maasziet. Dat is altijd wat rustgevend voor de vogel. Ja, maar je doet gewoon een potje wiet door de voeder. Nou ja, jongen, er wist net heel wat er al iets spoeken werd met de vogels. Maar ik doe dat dus net. Daar komt de uitdrukking stoont als een kanarie wordt. Zo stond dan een Canarische dan, hè? Maar inderdaad, er worden wel bepaalde dingen beroept om een vogel rustig te krijgen.